Dit is Mr. Mofongo in Groningen stad. Op het eerste gezicht een hartstikke normaal restaurant. Maar wanneer je binnen zit en even goed rondkijkt, dan zie je dat een deel wordt gerund door robots. Leuk dat je er bent. Nee, Mr. Mofongo is een restaurant, cocktailbar en wijnbar in één. Hier zo in het centrum van Groningen. En ja, alles bij Mr. Mofongo draait om het verzorgen van gasten, het hebben van goede tijd en een stukje beleving. En het is eigenlijk de bedoeling dat mensen elke keer heel erg verrast om zich heen blijven kijken. Je wordt bediend, je krijgt lekker eten hier zo. En je kan in principe de hele dag hier in het pand verblijven. Als je 's ochtends lekker in het restaurant begint, luncht, daarna nog even misschien een borreltje drinkt, kun je vanaf 4 uur in het weekend omhoog in de cocktailbar om daar een cocktailtje te drinken. Om vervolgens af te zakken bijvoorbeeld in de wijnbar. En elk stukje hier in Mofongo heeft zijn eigen sfeer, ademt zijn eigen sfeer. En dat maakt het wel heel erg uniek. Waarom werken jullie hier met die robots? Nou ja, dat is natuurlijk ook een stukje beleving voor de gasten. En het mooie aan robots aan zich is dat ze knoeien niet. Dus het is altijd precies. We zeggen dus ook bijvoorbeeld in de cocktailbar met de robotarm dat als die een borrelmaatje aftapt, dat het altijd klopt. Dus het maakt in principe niet uit welke collega achter de bar staat. Maar dat je drankje altijd dezelfde kwaliteit heeft. Dus het is niet bij de ene collega sterker dan bij de ander. Dus het is ook een stukje kwaliteit. En een stukje beleving natuurlijk voor de gasten hier zo. De Wall of Booze, 8 meter hoog. En alle amforen die je hier ziet, dus alle kruiken, die zijn gevuld met onze eigen gestookte alcohol. Oké. De alcohol wordt hier gestookt uit de ketels. Die wordt daar gestookt? Ja, klopt inderdaad, ja. Nou, en ik zal je even een demonstratie geven van de cocktailbar. Dus dit drankje heeft hij nu perfect getapt? Ja, klopt. Ja, want het mooie aan robottechniek is dus dat robots knoeien niet. Ja. En het is voor de kwaliteit van je drankje dus altijd goed dat je weet dat er een constante in zit. Dus vervolgens ga je het zelf met mixen en dat soort dingen? Ja, klopt. Zoals je ziet hebben we hier een aantal glazen staan. Ja. Dit is echt het cocktailstation. Dus we hebben hier crushed ice, ijsblokken. En mijn collega's die maken dan de cocktails hier voor je klaar. Ja. En inderdaad met gebruik van dit hulpmiddel van Armando, de cocktailarm. Ik ben wel eens in een restaurant geweest, daar hadden ze ook zo'n rondrijdende vaatrobot, zo'n Aziatisch ding. Oh ja. Dat zie ik hier niet rondrijden, toch? Nee, zeker niet. Nee. Het gaat hier ook natuurlijk om een stukje contact met de gast. En het is mooi als een hulpmiddel en als een publiekstrekker. Alleen het contact met de gast, dat staat natuurlijk wel altijd op nummer 1. En dat kan geen robot vervangen. Dat moeten mensen zijn. Nou, dit is de tweede robot. Ja. Dit is de... Ja, welkom in de wijnbar. Oh, de wijnbar. Ja, de wijnbar inderdaad, ja. Hier maken we dus ook gebruik van een robot, de wijnrobot. Nou, zoals je ziet gebeurt hier ook weer van alles. We hebben een draaiend wijnrek. En waarom is dat dan? Ja, een goede vraag. Dat is even naast een hele mooie esthetische functie natuurlijk ook een hele praktische. Want op deze manier kun je meer glazen kwijt op een wat kleinere ruimte en vangen de glazen ook geen stof. Omdat stof dwarrelt en het blijft er nu niet op liggen. Dus wijnglazen blijven op die manier ook heel erg mooi schoon. Oké, maar ja, we willen dat glas wijn gevuld hebben natuurlijk. Of dat wijnglas gevuld hebben. En dat doen jullie met een robot. Klopt. Nou ja, de robot, als je even onder je kijkt, vind je dus hier. In de tussenverdieping van de greenhouse en de wijnbar. Ja. Je ziet hier dus inderdaad dat deze wijn die we hebben gekozen uit Duitsland komt. En je ziet hier dus inderdaad een aantal plaatjes vanuit de omgeving. Ja. De wijn komt hier ook. Ondertussen komt de wijn hier naar boven toe. En we zien hier op het scherm inderdaad wat voor soort type wijn het ook is. Zo, hij wordt netjes gepresenteerd. Hebben we de goeie? Ja, we hebben de goeie. Ja. Kijk. En het is mooi om naar te kijken. Alleen zeker geen vervanging van mensen. En dat moet ook niet. En dat is denk ik ook niet waar de mensen de behoefte aan hebben. Want het is juist fijn om
nou ja, in een tijd waar het misschien allemaal wat onpersoonlijker wordt, juist menselijk contact wel wat op te blijven zoeken. Daarom hebben we bijvoorbeeld ook open keuken beneden en ook in de greenhouse, zodat je de mensen ook echt aan het werk kan zien en nou, dat je in elk geval ook ziet hoe je eten bereid wordt. Nou goed, wat we hier doen is dus inderdaad ook zelf stoken. Je ziet hier verschillende soorten ketels. Ja. Daarin is er altijd een verschil in ketel. En dat is namelijk de ronde ketels die je ziet. Dat noemen we alembiek ketels. Dat zijn een beetje de ketels die je voor je stelt als je nou ja, denkt aan destilleren of misschien wel bier brouwen zelfs. Ja. En de lange kolom, nou ja, het woord zegt het al, dus de kolomdestillatie. Per klep die je hier ziet, wordt het alcoholpromillage steeds hoger. En daardoor kun je dus hele pure alcohol op een wat groter volume destilleren. We zijn in Nederland dan ook het enige pand waarin we een eigen destilleerderij hebben. Een horeca, dus een restaurant, cocktailbar en wijnbar onder hetzelfde dak. We destilleren hier zelf, we gebruiken zoveel mogelijk producten ook hier zelf. En ja, we mogen ook zelf producten verkopen. Dus de flessen die we hier bottelen, die mogen we ook aan de gasten verkopen. Ja. En ik kan je nog wel even laten zien waar het allemaal gebeurt. Want Jazeker. De man die destilleert is ook aanwezig vandaag. Oh, kijk. Ja. Oh. We zijn hier nu in het lab van de destilleerderij. Dit is Dwight, dat is onze collega die hier dus destilleert. Nou, zoals je hier ziet hebben we hier een assortiment van een aantal producten die we hier dus verkopen. Dus jij bent de chef drank? Ja, ik ben de chef drank. Het is vooral veel praten met wat niet alleen ik wil, maar ook wat eigenlijk al het personeel wilt. Dus dit is het kloppend hart van een heel groot deel van wat hier gebeurt, eigenlijk? Wat drank betreft wel, inderdaad. Ja. Dus hier wordt inderdaad alles bedacht, maar ook dus zelf gestookt. En de lijntjes tussen de cocktailbar, restaurant en de wijnbar zijn wat dat betreft ook heel kort natuurlijk. Ja. Dus wat Dwight net ook zegt, als er iets is wat bijvoorbeeld een collega van de cocktailbar wenst of misschien net even iets anders wil, dan kan dat hier. En dan is het aan Dwight om daar mee te gaan spelen. Ook hier geldt weer dat allemaal weer draait om een stukje beleving. Dus als mensen hier langskomen, dan kun je dus ook laten zien wat we bijvoorbeeld allemaal gebruiken voor in de drank. En hier mag je dus ook ruiken, proeven, voelen. En dan proberen we mensen in elk geval zo enthousiast mogelijk te maken voor ons product. Hier. Ja. Ben je ooit in Groningen en in de buurt? Kom dan eens binnen en laat je verrassen door bijvoorbeeld de robots bij Mr. Mofongo. Check weetjedatokweer.nl voor meer informatie over deze video's. Daar kun je ook lid worden, net als de mensen die nu in beeld staan hebben gedaan. Enorm bedankt daarvoor. Bedankt ook voor het kijken, want ik zie je graag in de volgende. En nu heb ik dorst. Ja, dat geloof ik wel.